In de vorige aflevering kregen we hulp van Raymarine aan boord voor ons probleem met de stuurautomaat. We bezochten de Noblesse Marina en het Scheepvaartmuseum, struinden door de wijk Kalamaya en pakten een wagen van de carsharing service voor de boodschappen. Daarna zeilden we naar Prangli, een eilandje voor Tallinn. De afgelopen maanden zeilden we onze Eva over de Noordzee naar Denemarken en via de Oostzee naar de Baltische Staten. Deze aflevering beginnen we op het eilandje Prangli. Zijn we echt eens vooruit zitten? Trek je tegen de kant aan, dan kan ik voor gaan. Ja. Oké, ga zo op. Prangli achter ons gelaten. Op naar Helsinki. Zin in? Ja. We zijn er jaren geleden al eens geweest, hè? Met het vliegtuig. Toen zijn we daar langs de haven gelopen. Toen zeiden we hoe leuk zou het zijn als we nou zelf in die haven liggen. Sorry. Nou, dat gaan we nu doen. Maar we kunnen er niet helemaal rechtstreeks naartoe. De wind komt uit Helsinki, zeg maar. Dus we gaan op kruis. Maar het is prachtig weer. En er is hier veel ruimte. Zometeen nog even de shipping lane oversteken daar. Ja, het barst hier van die... Ik zie al van die grote dingen hier allemaal. Ja. Kijk, dat eilandje, daar komen we vandaan. En het leek zo'n leuk eiland. Is het ook, het is een heel leuk eilandje. Maar we lagen daar in het haventje. 0 faciliteiten. 30 euro betalen. Geen zin in. Om dat lang te doen. 0 faciliteiten echt. Het was een toilet waar je... Het was een hokje zeg maar in het bos waar je je behoefte kon doen. En nou houden we daar wel op zich wel van. Maar niet om daar dan 30 euro voor te betalen. Dus dat. We hebben 10 knopen wind en we maken 6 knopen, dus dat is best aardig. Doe het ermee. Ging je net 7,5? Ja, we gingen net zo wel. Nou, we varen nu naar Helsinki. En dat is voor onze stuurautomaat best moeilijk. Want als we nu op automaat duwen, dan zegt hij no data. En dat is precies de koers. Nou ja, zeg maar een stukje van de kompasroos zeg maar, waar we niet eigenlijk op de automaat niet heen kunnen varen. Dus als je nu op auto duwt, dan zegt hij meteen no data. Dat is het hele issue. Dit, kijk hoor, hier zo. De rode lijn, dat is de heading, zoals dat heet. Dat is de lijn die het kompas zegt dat we naartoe varen. En de groene, dat is de course over ground, zoals dat heet. Dus de koers die eigenlijk bepaald wordt door de GPS. Hier varen we echt naartoe, hier bewegen we naartoe. Die horen we deze koers, zoals we nu varen, al een tijdje, gewoon rechtdoor, horen die zo'n beetje op elkaar te liggen. Immers, waar wij naartoe varen, waar we naartoe bewegen, ja, dat zal toch ook wel zo'n beetje de kompaskoers zijn. Hè? Dat kan hoogstens afwijken door stroming of doordat we door de wind wat verleiden. Maar deze afwijking zo groot, ja, dat is echt niet normaal. En dat is meteen waar het misgaat met de automaat momenteel. Kijk, ik heb een nieuwe stuurautomaat. Maar deze is wel veel leuker. Ja, deze is Ik weet niet. Deze zegt nooit no data. Deze zegt nooit no data. Nee. Ja, we werden net opgeroepen door, ik denk dat schip daar. Ik was toevallig net aan het kijken van nou, volgens mij krijgen we daar gedoe mee. Maar hij riep ons op en of dat we onze koers willen houden, koers en snelheid. Snelheid is wel een ding. Snelheid is een dingetje.
Waait niet altijd even hard. Maar we liggen er nu zo'n beetje voor. Dus als we gewoon lekker doorgaan zo, dan komt het helemaal goed. Ja, dus eigenlijk zegt hij blijf op koers en dan vaar Ja. ik wel om jullie heen. Ja. Daar komt hij. Het vrachtschip, hè. We kan inzoomen, hè? Waardoor we zijn opgeroepen. Ja, maar zo sta jij er ook op. Dat is ook heel leuk. Oh, Nou, dan kan je zien hoe dichtbij ik die denk is. dat de kijkers dat ook leuk vinden. Ja, dat denk ik dat onze kijkers dat leuk vinden om jou te doen. Gaat onze vriend Ben? Ja. Wij maken vrienden, hè, midden op zee. Ja, Midden op zee wel. op zee lukt het wel erg. Hier komt ook eventjes een zo'n veerboot Tallinn Helsinki voorbij zetten. Die vaart 25 knopen, dat is zeg maar een kilometer of 20. 40, sorry. Dus dat gaat best hard over het water. Zo. En? Welke vlag gaan we hijsen? De finishvlag. Nee, we zijn er nog niet, hoor. Op de finish. Even wachten. Een paar uurtjes nog. Ik dacht altijd dat die zwart geblokt was, Ja. de finishvlag, maar nee. Hij is wit met Deze een is blauw kruis. wit, ja. Dus, Nou, doe toch maar. ja, dan was het ook wel iets voor. Ben haalt zich open aan deze sluitingjes van de bakskist. En dat doet pijn. Maar nu een vlaggetje hijsen. Nee, eerst vlaggetje laten zakken. Al ruim voor Helsinki liggen er net onder water rotsen en ondieptes. Goed opletten hier, want de bodem is hard. Heel hard, zeggen ze. Dit is het eilandje waar alle loodsboten liggen. En er varen hier ook niet de cruise. En soms komen ze best wel dichtbij. We vinden een hele mooie lichtplaats in de Blackholmen Marina. Komt even een cruiseschip binnen. Hier langs het eiland. De marina ligt op een eilandje voor Helsinki en voorziet in een veerverbinding tussen het eiland en de stad. Doe je, Ben? Ik ben aan het registreren bij deze club, zodat we een fiets kunnen scoren. En dat doen we online. Poging 2. Waar we net waren met de laatste fiets. Precies voor onze neus weggekaapt. Maar hier staan er nog een heleboel. Dus als we het nu goed doen, kunnen we er vast eentje scoren. Yes. Gelukt! Nou, zo.
Helsinki van boven bekijken, hè? Dat doen we, hè? Ja, ander perspectief erop. Heb je alle highlights in één keer? Ik vind het wel leuk, ja. Ik vind het wel hoog. Ja, deze kant op niet. Oké. Maar als je daar boven bent en dan naar beneden gaat, nu gaat het weer, is het goed. We gaan weer zwaaien naar die aardige meneer. Moet je opletten. Dat is de meneer die ons binnen heeft gelaten. Dat is echt een grapjas. Wij ook. Dus. We gaan nu nog een keer kijken. Of wel. Jawel, natuurlijk gaat hij wel weer kijken. Hij gaat lachen. Hij gaat er doodziek van. Oh, weer niet meer afkezen. Ja, super hoog. Moet niet achter je kijken, dat is echt very scary. Ik doe de deur even open zo, denk ik. Nee? Oh, kijk nou, de zwembaden. Oh, wow. Kijk nou. Dat is het wellnesscentrum wat zij zijn. Dit is een wellnesscenter aan het strand, aan de haven. Lachen. Dit is super cool, nog een keertje laten zien. Een wellnesscenter aan de haven. Wat wil je nog meer? Dit zijn ook leuk. Met een supergoed restaurant hebben we gehoord. Maar het zal wel weer niet gratis wezen. En die nog even laten zien. De Russian Orthodox Cathedral. Uspensky. En varmagheid und je, Sudel Martin und Arman sinem Weg, Siegsam vuxen i armar, Solen valt die kaon. Lekker nazomertje, hè? Denk ik. Of zomer. Nee, het is hartje zomer en het gaat al heel lang door zo. Hur med man en varmagheit und je, Sudel Martin und Arman sinem Weg, Achterbakhandel. Ja. De vlooienmarkt is een beetje aan het afbouwen. Grote binnenwinkelcentra heb je hier veel, tenminste veel. We hebben er een paar gezien en dat is toch apart, want aan de buitenkant, deze ziet er wel wat commerciëler uit. Maar aan de buitenkant zie je het bijna niet, maar als je naar binnen komt dan is het er gigantisch waar uit. Het zijn er verschillende van.
Kijk, hier zijn we. Helsinki. Dus wij hebben besloten dat als je in een land bent, dat je dan het hele land mag krassen. Anders zou je alleen maar zo een klein stukje kunnen doen. Dan krijg je allemaal stipjes. Dus wij gaan nou Finland krabben. Op weg naar de supermarkt. Als je goed kijkt tussen de bomen door, zie je hem al heel dichtbij. Dus briefje. Ik had een briefje meegenomen. Nou, dat ziet er toch heerlijk uit, hè? Daar komt het pontje aan. Nee. Jawel hoor. Kan je hem zien door het hek heen? En onze vriend de havenmeester komt ons ophalen. Tof hè? In een volgende aflevering verlaten we de Blackholme Marina en bezoeken we Forteiland Suomenlinna, waar we overnachten. Daarna varen we door naar het westen richting de Finse Archipelzee. Wil je ons blijven volgen? Schrijf je dan in op onze website www.sailingeva.com voor de nieuwsbrief. Kijk op de diverse social media en abonneer je op ons YouTube-kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel.